is een soort van hooivergiftiging geweest. Wat is er met jou? Hij heel erg te trillen en hij was ook heel sterk. Tadaa! Dit zijn dus de nieuwe schuilstallen. Oh, ik heb een nieuwe vriend gemaakt. Nou goed, wij gaan. Hoi, leuk dat jullie kijken naar de eerste video weer van dit jaar. Ik hoop dat jullie een hele fijne jaarwisseling hebben gehad. En ik wens jullie natuurlijk allemaal gelukkig en gezond 2022. Hopelijk wordt het voor iedereen een hartstikke mooi jaar. Ik moet jullie even bijpraten, of dat ga ik tenminste door de hele vlog een beetje doen. Want er zijn wel een paar hele vervelende dingen gebeurd. Er zijn helaas twee dieren ondertussen overleden. Ik kan alvast zeggen, het zijn niet de paarden. Maar hoe dat precies zit, dat leg ik later denk ik uit op een andere dag. En er is een soort van hooivergiftiging geweest. Maar hier zijn we nog niet 100% over uit. Wij hadden namelijk onlangs nieuw hooi binnengekregen. En wij voeren altijd twee soorten hooi. Weidehooi, dat is een beetje standaard hooi. En graszaadhooi, en daar zit wat minder in. En dat geven we alle twee, want dat is een goede balans. Dat de paarden dus altijd ervan kunnen eten, maar niet te dik worden. En hier ligt voor een deel het hooi wat wij niet meer voeren. Er liggen nog drie hele grote pakken achter die we dus ook niet mogen voeren. En gelukkig hebben we dan nog wel het andere hooi wat we wel kunnen voeren. Want het is maar één soort hooi wat we nou niet mogen voeren. Dat is het graszaadhooi. Wij vermoeden dat in dit graszaadhooi de welbekende bacterie zit. Ik kom even niet op de naam. Maar dit is wel een hele bekende bacterie wat in gras, ja echt volgens mij alleen in graszaadhooi kan zitten. Waarbij paarden neurologische problemen kunnen krijgen en atactisch worden. Waar ik het bij Moos aan zag, want Moos kreeg er heel erg last van. Hij was namelijk aan het trillen. Na gewoon even een beetje stappen en draven aan de lontjes zat hij heel erg te trillen. En hij was ook heel sterk. En trillen is sowieso niet goed bij een paard. Want hij heeft ook een dikke windvacht. Het was helemaal niet koud of zo. Dus daar had het ook niet van kunnen zijn. En Marley en Rossi die waren een beetje wankelend. En het was allemaal heel minimaal. Maar toch dachten wij, we voerden net het graszaadhooi voor 4 dagen. En dat Moos begon te trillen was op eerste kerstdag. Nou, toen was het zaterdag, was alles dicht. Want het was natuurlijk ook nog eens weekend en een feestdag en weekend. En ik wist gewoon niet wat ik moest doen, want ik wilde wel even advies krijgen van een dierenarts. Toen heb ik paardenarts Iris op Instagram een berichtje gedaan. En die was zo lief om mij te vermelden dat het beter was om te stoppen met het graszaadhooi. Want het komt wellicht daardoor. Dus stop er maar gewoon even mee. En als het goed is gaan de klachten over. En dat is ook gebeurd. De paarden hebben die klachten nu niet meer. Als je meer wil weten over dit stofje Lolitrem, wat dus in graszaadhooi kan zitten, kan je best even luisteren naar de Paard en Gezondheidspodcast. Dat is dus de podcast van Iris, de paardenarts die mij heeft geholpen, en haar compagnon Emme. Zij hebben mij geïnterviewd en zij hebben mij als paardenartsen meer verteld over dit stofje. En ook aan de volgers natuurlijk hebben ze verteld over de gevaren van graszaadhooi, waar je op moet letten, hoe dit kan, hoe dit precies zit. Dus luister zeker die podcast. Het is heel interessant en leuk als je meer wil weten over Lolitrem. Ik heb ook een mail gestuurd naar het hooibedrijf. Maar die zijn in die tussentijd dicht geweest natuurlijk. En die zijn pas sinds vandaag open. Dus ik hoop deze week een mail terug te krijgen van uitleg van hoe dit kan. En of ze het komen ophalen en of ik het goed krijg. Want ik heb natuurlijk wel veel geld aan uitgegeven. En ik heb nu gewoon ook veel hooi hier liggen waar wij niks mee kunnen. Maar goed, het gaat nu goed weer met de paarden. We hebben dan dat ze nu alleen weidehooi eten. En het gaat gewoon goed met ze. En vandaag ben ik dan met een andere Iris. Namelijk niet de paardenarts, maar onze stalhulp Iris. Wij gaan even samen dan het oude hooi opruimen. Want de paarden laten wel eens het hooi zo een beetje vallen op de grond. Dus dat halen wij nu elke week weg. En we hebben net ook de mest weggehaald. Dus wij gaan lekker verder aan de slag. Kijk eens wie er in de kuil staat. Hartstikke goed. Ze liggen en rollen er echt heel graag in. En kijk eens wie we daar hebben. Het gaat ook heel goed met de dames. Thank you.
eerlijk, ik weet niet wat Moos vandaag heeft. Want ik krijg ondertussen al een paar maanden longierles. Dat krijg ik af en toe. En wel de laatste twee keren had hij het niet zo goed gedaan met longeren. Maar toen kreeg hij ook dat andere hooi waar ik eerder over vertelde. Dus ik dacht, hij voelt zich niet lekker. Helemaal begrijpelijk. Allereerst wil ik heel even nog wat zeggen over het stukje van Moos met het longeren. Ik heb de beelden teruggekeken en ik zag dat hij rechtsachter niet helemaal lekker liep. Het is niet dat hij echt heel erg kreupel loopt of zo, maar hij loopt niet helemaal lekker. En dan, als hij dan linksom moet draaien, moet hij met zijn rechterachterbeen grotere passen zetten. En dat is dan lastiger als je daar niet zo, ja, als je daar een beetje last van hebt van dat been. Ik heb dit trouwens besproken met mijn dierenarts. En die zei, het kan nog steeds door het hooi komen. Maar het gekke is dat ik voor die dag van het longeren heb gereden. En toen liep Mo super goed. Het was helemaal lekker soepel door zijn lichaam. Het kan door het hooi komen, maar misschien dat hij zich heeft verstapt in de tussentijd. Of een trap heeft gekregen. Maar het was gelukkig niet zo erg. Dus ik geef hem nu gewoon een paar dagen even rust. En ik kijk het gewoon eventjes aan. Dan een update over het hooi. Ik heb contact gehad met de leverancier. En die zeiden dat ze nog nooit deze melding hebben gehad. In de jaar, anderhalf jaar dat ze dit hooi aanbieden. En dat ze het bij partijen halen die betrouwbaar zijn. En dat dat ook allemaal is gecontroleerd. Dus het is heel gek. We gaan nog even kijken of we misschien gaan testen. Ze staan ervoor open om het op te halen en te vergoeden. Dat is fijn. Ik weet dus niet 100% zeker of het door het hooi komt. Maar het is wel dat het hooi ging voeren. En toen vier dagen daarna dat ze allemaal gekke symptomen hadden. Dus ja, we weten het nog niet helemaal. En hoe gaat het dan met Noora in het nieuwe jaar? Ik heb het nog helemaal niet over jou gehad, maar het gaat heel goed met jou, hè? Ja, je staat hier te kijken of wat we aan het doen zijn, want ik ben net op stal gekomen, hè? Het is even later. Ik hoop dat jullie me kunnen horen, want het waait best hard vandaag. Ik heb net lekker uitgemest en allemaal hooi bijgevoerd. Hier, deze netten zijn gevuld. En ik sta nu bij iets, de nieuwe schelfstallen. Ik had het vorig jaar verteld dat wij nieuwe schelfstallen wilden hebben. Omdat onze stallen, die gebruikten we als schelfstal, maar die waren niet zo handig met onze paarden. En deze zijn dus gebouwd terwijl ik al klaar was met vloggen vorig jaar. Maar ik heb wel voor jullie gefilmd hoe die zijn opgebouwd. Dus dat krijgen jullie nu te zien. Tadaa! Dit zijn dus de nieuwe schuilstallen. We hebben er hier één en helemaal daar nog eentje. Ik heb er voor twee gekozen, zodat de paarden ook niet hoeven te vechten om één schuilstal. En deze schuilstallen zijn 2,5 meter diep en 5 meter breed. En ik weet eerlijk gezegd niet hoe hoog. 2,5 meter hoog of zo. Dus ook nog binnen de gemeentelijke voorwaarden. Dus heel handig. En we hebben ze dus ook zo gezet dat daar is het zuiden. Dus dan hebben ze ook in de zomer schaduw. En daar is het zuidwesten. En daar komt vaak de wind en de regen vandaan. Dat, ja, dat ze ook, als het dus waait en regent, dat ze ook beschutting hebben. En wat ook leuk is, we hebben hier dan ook van die balletjes aan opgehangen. En dan kunnen we ook wat passieve fysio doen. Dan doen we hier wat gras in en dan moeten ze even zo lekker hun nek strekken. En verder eten ze wel gewoon zo uit de sloofje. Dus kijk, daar staat Marley en Moos. Morgen breng ik mijn trailer naar mijn sponsor, de boer Horse Trucks. Van hen heb ik deze trailer gekregen. Ik heb morgen aan beurt en moet ik helemaal naar noorden voor mij rijden. Volgens mij ligt hun werkplaats in Drenthe. En ik woon zelf in Brabant, dus dat is wel 2-3 uur met de trailer. Ja, ik denk al tegen 3 uur aan en dan ook weer 3 uur terug. Maar ik heb het er zeker voor over. We gaan weer leuke dingen bespreken. De trailer moet alleen wel eventjes leeggehaald worden, want ik had er nog wat voer in staan. Dat ga ik er even uithalen. En dan misschien nog een beetje wassen voor morgen. Dat ziet er wel netjes uit. En dan ben ik helemaal klaar voor morgen eigenlijk. En kijk eens wie er terug is gekomen. Oh, ga je rollenbollen? Oh, hij is zo blij.
kom dan om 11 uur aan. Het gaat goed. En ik ben heel benieuwd wat de besprekingen zullen zijn over de trailer. En wat ze moeten doen aan beurt bij de trailer. We gaan het zien. Altijd als ik hier ben, ga ik even een rondje lopen tussen de horse trucks. Kijk, deze is gaaf. Nou, als ik er eentje mocht kiezen, dan had ik denk ik die gekozen. Die is echt zo gaaf. Ziet er zo chic uit met die rode kleur. Die zie je meestal van die hele dure auto's. En deze ook. Heel, heel, heel cool. En zometeen wordt er nog meer uitgelegd over deze. Terwijl mijn trailer nu wordt afgekoppeld en die krijgt dus een grote beurt. En die kom ik dan ook een paar weken weer halen. Nou, ik sta hier met Aniek en jij wilde wat meer vertellen over deze hele mooie blauwe horse truck. Waarom is die zo bijzonder? Hij is zo bijzonder omdat eigenlijk de meeste vrachtwagens die mogen één paard laden. En deze vrachtwagen mag tot 1100 kilo laden. Dus je kunt sowieso altijd je twee ponies meenemen. Waarvan je eigenlijk echt zeker weet van nou, dat is goedgekeurd. Ja. En ik mag er met mijn B-rijbewijs in rijden. Ja, dat is wel fijn. Hoef je niet een vrachtwagen rijbewijs te halen. Nee, of je trailerrijbewijs, want dat is natuurlijk ook heel vaak. Mm-hmm. Dus hij is gewoon echt een lichtgewicht van zichzelf. Hij is een lichtgewicht van zichzelf. Hij heeft een lichtere opbouw, mm-hmm. waardoor dus eigenlijk je dus meer mag laden. En is hij daarin ook een voorloper? In deze wel. Ja, er worden wel vrachtwagens al gemaakt, maar nee, in die zin is het een voorloper. Oké. Nou, ja, ik weet al wat ik later wil hebben. Dan ga ik wel voor deze, denk ik. Ook voor deze kleur? Nou, ik vind het wel echt een hele gave kleur. Ja, is hij zeker. Hij is echt, springt er super uit. Hij is heel gaaf. We zijn er heel enthousiast over. Ja. Ik ben weer terug in het voor mij vertrouwde Brabant. Samen met Noora ben ik even aan het genieten van het heerlijke weer. Oh, moeten er even van nemen, want het regent zoveel natuurlijk in de winter. Dus even genieten van het zonnetje samen. Noora die schrok een beetje van iets. Hallo! Ik had opeens deze hele lieve kat langslopen. Kom je mee? Gaan we met z'n tweetjes. Oh, kijk hoe gezellig. Oh, ik heb een nieuwe vriend gemaakt. Ach, oh, ik hou zo van kat. Niet voor Noora's been hoor. Ik wil niet dat je vertrapt wordt. Oh, wat ben je gezellig. En zo maak je nieuwe vrienden. Oh, ik ga lekker deze kat even knuffelen. Ah, jullie zien wel hoe het afloopt. Oh, ik heb een nieuwe vriend. Nou, Fenna het kattenvrouwtje heeft nieuwe vrienden gemaakt. Of een nieuwe vriend. Ik kan mijn vlogcamera niet mee op buiten rit. Dus vandaar dat de kwaliteit wat slechter was. Maar de kat is dus met mij meegelopen. En ik had naar mijn moeder gestuurd over de kat. Oh, daar is die. Ja, ze zei misschien dan toch even nog snel langs de dierenarts moeten gaan. Puur om even die chip te laten lezen als hij die heeft. Dan weten we tenminste of die van iemand is. Ze zei ook, ja, wij zijn natuurlijk Billy en Appie dit jaar kwijtgeraakt. En Appie is uiteindelijk teruggekomen omdat iemand zijn chip heeft gelezen. En het zou heel mooi zijn als deze kat nou ook vermist is. En dat we even die chip lezen en dat we hem dan weer aan de eigenaar kunnen geven. Of als hij niet gechipt is en hij heeft dus geen eigenaar. Dat we dan een oplossing voor hem kunnen vinden. En ik moet denk ik even die kat zien te vangen dan. Kijk, ik heb hier allemaal lekkere snoepjes. Even naar beneden. Oh, dat gaat makkelijk. Kat erin. Oh, dat gaat makkelijk. Zo. Oké, van de dierenarts mogen we langskomen. Misschien dat sommige mensen dit overdreven vinden hoor. Dat we even snel bij de dierenarts de chip laten lezen. Maar het is zo gebeurd. En altijd maar voor het zekere. We houden de kat niet of zo. Nou goed, wij gaan. Ik ga nu dus naar de dierenarts. En ik denk dat ik wel genoeg heb gefilmd voor een hele leuke, interessante vlog. Dus ik ga heel irritant zijn. En ik ga een soort van cliffhanger voor jullie achterlaten. Waarbij ik eigenlijk in de volgende vlog pas ga vertellen hoe het met deze kat afloopt. Wat een dag, jongens. Dat er opeens een kat naar mij toe loopt. En dat ze beste vrienden worden. En dat ik hem heb kunnen vangen. Want hij is helemaal met ons meegelopen naar stal. En dat we nu naar de dierenarts gaan. Gewoon voor de zekerheid. Wat hieruit gaat komen, dat zien jullie in de volgende vlog. Ik ga het dus ook nog zien. En ik hoop dat jullie deze video leuk vonden. Als je nou abonneert, dan blijf dus op de hoogte van alle video's. Laat even in de comments weten wat jullie denken dat er met deze kat gaat gebeuren. Wat jullie van deze vlog vonden. Volgens mij hebben jullie nog wel een verhaal van mij te goed over twee dieren waar iets heel verdrietigs mee is gebeurd. Nu is het niet echt het juiste moment om het daarover te hebben. Dus dat laat ik ook voor de volgende video. Sorry daarvoor, het was wel mijn bedoeling om het in deze video te doen. Maar het is even helemaal chaotisch. En ik ga nu snel naar de dierenarts. En heel erg bedankt
voor het kijken. Jullie gaan ook in de volgende video zien of Moos nog steeds slecht loopt. Dat moet ik ook zelf nog zien. Is ook nog een verrassing voor mij. Zie jullie de volgende keer weer. Vergeet niet te abonneren en niet op mijn belletje te klikken. Vergeet ook geen duimpje omhoog te doen als support voor mij. En vergeet dus geen reactie achter te laten met wat jij denkt dat de volgende keer gaat gebeuren. Tot de volgende keer. Doei!